En dat had Talsma in december wel melden. Maar het scootje is alleen nog van boppen in het wetter keurt. De werkzaamheden onder de boeien zijn net begonnen. Ja, ik heb het melden en ik heb gezegd van dat en dat ging dwang. En moet je hem direct voorkomen. Nou ja, dan is het volgens mij on hun om wol of net te komen. Door personele wisselingen is dat bij u net helemaal goed teruggekomen. Vrij let kwamen we tot ontdekking dat dat echt reparaties aan de onderkant waren. Toen hier hij hem alweer in het wetter. Hij hier eigenlijk even melden van ik ben klaar. Dat is net gebeurd en we hebben nou de afspraak maken dat er binnen de komende weken keurd wordt. Bij gewoon oren deelnemers ontstaan geruchten dat de jonge Jan illegaal verbouwd is en daar toch winnen koer. Suggestie, nergens van nodig. Zo wordt het kampioenschap er van de skipper net fleuriger op. En na alle reboelje binnen de organisatie van Kwartlien is het ook net goed voor de sport. Nou ja, ik vind het erg jammer voor al die mensen van de IFK's die de zoveel die stutsen net. Ja. Want ja, ik bedoel, het is al je vrijwilligerswerk en nou zijn we machtige weken gaan en om nou nog weer daar, ja, hoe zulke dingen beginnen te zeuren, nou, ik heb mij te vieren, ik eerlijk ben. De platen in de boeien binnen dus onpast en net goed bezoen. Waar letten de karmasters eens op? Nee, in zijn totaliteit. Natuurlijk, dikte, rondvorm, et cetera. Het scootje moet gewoon in zijn originele staat scootjeblue. En nou, zo keuren we dus in feite alle schepen. Dus ja, wat mij betreft, op dit moment helemaal niks aan de hand. Het liep dus maar een formaliteitje, maar formeel kind Talsma zijn kampioenstitel kwijtraadje en een klasse veromzet worden. Dus daar ben ik mensen die kunnen moordenaar vrij krijgen op vormfouten. Dus als nou een kampioen op een papiertje eruit wippen is, ja, als dat nou de bedoeling is, dan zullen we dat ook wel weer. Dan moet ik mijn advocaat niet meer zeggen of zo.